Kan wel. Gewoon net zeggen, je zal het niet horen, ja. Doe nog een keer. Ja, hallo. Ja, maar dan ziet het er dat je al iets lager zo. Nee, hoor. Ja, zo. Nee, dat moet je niet doen. Doe je hand anders. En helemaal opeens je hand zo strekt. Als je nu je hand zo strekt dan. Ja, maar dat is heel Goed. Kan ik ook niet van maken? Nee, maar met één vinger doen gewoon. En dan andersom. Nee, zo doen. Hilma, je moet zo doen. Zo, Hilma. Ja. Je moet zo doen, want dan kun je zo die pis. Ik heb toch wel een beetje een andere mond. Nee. Ja, dat wordt niet beter. Nee, zo is het wel. Nee, man. Ja, dan moet je nou eigenlijk een biertje laten spuiten.